29e zondag door het jaar uit het heilig evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Toen kwamen Jacobus en Johannes, de zonen van Zebedeus, naar Jezus toe en zeiden: Meester, wij willen dat u voor ons doet wat wij van u vragen. Hij antwoordde hun: Wat wilt ge dan dat ik voor u doe? Ze zeiden hem: Geef dat in uw glorie een van ons aan uw rechter en de ander aan uw linkerhand mogen zitten. Maar Jezus zei hun: Ge weet niet wat ge vraagt. Zijt ge in staat de beker te drinken die ik drink en met het doopsel gedoopt te worden waarmee ik gedoopt word? Zij antwoordden hem: Ja, dat kunnen wij. Inderdaad, gaf Jezus toe. De beker die ik drink, zult gij drinken, en met het doopsel waarmee ik gedoopt word, zult gij gedoopt worden. Maar het is niet aan mij u te doen zitten aan mijn rechter of linkerhand, omdat alleen zij dit verkrijgen voor wie dit is bereid. Toen de 10 anderen dit hoorden, werden zij kwaad op Jacobus en Johannes. Jezus echter riep hen bij zich en sprak tot hen: Ge weet dat zij die als heersers der volken gelden en met ijzeren vuist regeren, en dat de grote misbruik maken van hun macht over hen. Dat mag bij u niet het geval zijn. Wie onder u groot wil worden, moet dienaar van u zijn. En wie onder u de eerste wil zijn, moet de slaaf van allen zijn. Want ook de mensenzoon is niet gekomen om gediend te worden, maar om te dienen. En om zijn leven te geven als losprijs voor velen. Zo spreekt de Heer, wij danken God. Je hoeft nog geen echte sportliefhebber te zijn om met bewondering op tv dit jaar te kijken naar wat er overal wordt gepresteerd. Europese kampioenschap voetbal in de zomer of de Olympische Spelen. Bekijk ze maar eens, de wielrenners bovenop de bergen, de voetballers, de hardlopers in het stadion. Maar blijkt, als ze over de finish komen, hun doel bereikt hebben, dat ze wel ook pijn hebben geleid. En niet alleen in dat onderdeel, maar vele jaren dagelijks van voorbereiding. Een sterke inspanning van lichaam, maar minstens daarmee ook de geest. En elke sporter moet letterlijk over de pijngrens gaan van het lijden. En meestal zo gauw ze over de streep komen, dat vind ik heel erg frappant, dan krijgen ze meteen een microfoon onder de neus en dan wordt hun iets gevraagd. Bijvoorbeeld, wat drijft jou om zo diep te gaan? En dan staan ze boven op een berg. Dat doel, die eindstreep, is voor de sporter natuurlijk duidelijk. En eigenlijk is degene vaak die de eerste is, waar het evangelie op het einde over spreekt, degene die het meest in staat is geweest op die dag, maar ook de tijd ervoor, ook om te gaan met het lijden. En dat geldt ook in andere bereiken van het maatschappelijk leven. Politiek, beroepsleven, ja zelfs ook het leven van het gezin. De werkelijkheid van vandaag, die ook op deze zondag in de lezing wordt erkend, is eigenlijk wel ook een bemoedigend woord, een steun in de rug, een gedachte. En vandaag is het ook nog Wereldmissie Zondag. Wat hebben de missionarissen vroeger, maar ook nu gedaan aan het verkondigen van het evangelie? Die hebben afgezien en die hebben van veel dingen in het leven afgezien.
zijn verhuisd vaak uit hun eigen land, hun moedertaal, hebben de taal daar geleerd en ook de cultuur van de mensen. We kennen allemaal in ons eigen leven wel een missionaris die ons geïnspireerd heeft, ook als priester. En er wordt ook in het evangelie gezegd van de profeten. Wie anderen moet leiden, en eigenlijk ieder van ons heeft ook wel zorg voor anderen, die krijgt ook met het lijden met lange ei te maken. Gericht blijven wel in het evangelie vandaag de leerlingen Jacobus, Johannes en de andere 10 op het uiteindelijke doel. En wie heeft het meest geleid, geleden? Wie is de leider van ons? Dat is en blijft Jezus Christus. Tot wie wij nu ook naar het evangelie en dit preekje, de heilige geloofsbelijdenis, altijd op zondag belijden. Amen.